Goeiedag. Zo, goedemiddag. Lijkt mij wel meer. Jan Peters, Zul ik de eens... oud-bestuur van Gebbevorst. Kijk eens aan. Meneer bestuur, zou u eens plaats willen nemen op de rode stoel en wat willen vertellen over uzelf? Ik zal er wel eens op gaan zitten. Kijk wie zit. Ja, die zit goed. Doen we dat Ja, dat is geen plaats hier, hè. Loop ze maar hier achter door, dan heb ik een leuk platje. Dan zitten we ook makkelijk. Doen we dat? Nou, dan doen we dat. Goed zo. Ja? Even ze nou toe maken. Eerst met een achteren. Zo. Bestuur Jan Peters, kies je het in de fut, waar? Zo, het dat officieel, ja. Ja. Nou, fut, nee, dat is vervroegd. Ja. Ik ben gewoon gepensioneerd. En wie nemen ze dat in? Emeritus, dus een rustende geestelijk. Ja. En hoe lang zit je bestuur geweest? Ik ben 22 jaar in Gebbevorst bestuur geweest. En een onderdeel daarvan is dat ik 11 jaar tevens bestuur was van Brokense. Daarvoor ben ik, ja, dat is iets van 2,5 jaar nog even in Stijn geweest. Dat was een tussenperiode, dat is toch gewoon fout gegaan. En daarvoor was ik 11 jaar in Hulsberg bestuur. In Zuid-Limburg? Ik was al op vrij jonge leeftijd, verdiend in ieder geval. Vrij jonge leeftijd was ik op bestuur, ja. Ik was toch echt een jong broekje toen ik als bestuur begon. Maar, voordat je het bestuur kan zweren, is het toch mogelijk dat je eerst geplan ziet, of niet? Daar ben ik er uiteraard mee begonnen, ja. Dus je begint gewoon als geplan. In een prochje was het 2 en ik ben begonnen in Velle Zuid, waar we toen met z'n drieën. Dus einde bestuur en 2 gepluns. Oh. En vroeger wordt er, zoals je rond de 20 jaar geestelijk waard, dan wordt het bestuur rond die tijd. En ja, ik was in feite 9 jaar. Dat was voor die tijd dat heel gauw jaar. Maar goed, toen begon het priestertekort zich af te tekenen. Ja. Want in een tijd dat je begon, dat was in 72. Toen waren er eigenlijk nog veel parochies. Toen waren er nog alle parochies. Ja. En de grote parochies waren nog flink bemand met 2. Ja, wat ik net zeg, van de Zuid met 3. Ja. Waar nou dus nog een pastorale werker actief is. Dat is Siele van de Zuid op het ogenblik. Die is ook wel onderdeel geworden van het grotere geheel. Je komt nu een gezin van hoeveel kinderen? Van 5 kinderen. 4 jongens en 1 meisje. Zijn er van die jongen van Burgtoes nog meer die kant opgegaan? Nee, die zijn allemaal een beetje, laten we maar zeggen, in de landbouw, tuinbouw blijven hangen. Ja, Ja? Mijn vader van toe zoet de boerderie, tuinderie. En daar zien, in die richting zijn die ook wel doorgegaan. Waar kwamen die uit? Met de Meertrekie. Heet de Meertrek? Heet de Meertreek, vlakbij is dat. Dus zo ook grootste liggen Ik ben nou zo, ik ben behoren aan de Meertreek, dat is een heel kleine afstand. Ja, dus, ja. ja, dat korter ben je gewoon vast. Ja. Ja. Wie het geen jong waard, je waart met zijn 5 toes. Maar wie ging dit dan? Want op een gegeven moment moest je als zeg maar priester was leren, moest je toch ook dat gevoel hebben. Ik bedoel, nooit naar de mekjes gekeken. Oh, je behaalde dat is even groot. Bedoel, wat dat betreft waren gewoon ja, een jonge jong. Ja. En ook met die hele puberteit en alles, wie iedereen dat heet. Ja. Alleen, ja goed, ook op producten zo. Men zorgt dus wel met jongens onder elkaar. En ook in een beschermde omgeving, nog Ja, maar ja. zeggen. En goed, daar wordt ook wel in begeleid. En zeker later in de HTP-jaren, dat was helemaal een vrije studie toen. Hè. Als je dat vroeger, het groot seminarie, dat waren ook gesloten instellingen. Maar juist de HTP, dat was echt, we wilden echt studenten zien, welke een studentenleven. Bestuur, heb je er wel eens ooit aan getwijfeld van, heb ik er wel goed aan gedaan? Een bestuur te weer of geestelijk? Het was natuurlijk, wat was het, de 60 jaar, het Vaticaans Concilie. De eerste verandering in de kerk diende zich aan. En dat is natuurlijk wel de vraag, wat is de toekomst van de kerk? De toekomst, en dat is eigenlijk wat ik in de opleiding op een gegeven moment wel ben gaan geloven. Ik ben gaan geloven in toekomst.
In die 70e jaren, toen ik begon, en ook die 60e jaren. Dus ja, het bruiste in de kerk en met name ook in Nederland met het Nederlands pastorale concilie. Het bruiste, denken we nog maar eens aan kardinaal Alfrink. Het bruiste van alle kanten in het leven en ook in de parochies. Het was volop in beweging allemaal. Iedereen was bezig met ja, laat ik zeggen, het geloof en de kerk. Waar moet het naartoe? Wat betekent het voor mensen? En door met mensen in metdenken en ja, dat sprak me dus erg aan. Ja. Ja, want de kerk heet natuurlijk en nog ten dele een bijzonder moeilijke tijd achter de rug. En nog. Vanuit dat, laten we zeggen, dat enthousiasme wat onder de mensen leefde, is op een gegeven moment, ja, ook een beetje vanuit Rome, toch wel de zaak weer wat aangeschroefd en is er ook een periode geweest van polarisatie. Ja. En dat is allemaal wel uitgekristalliseerd, maar goed, ook heel wat mensen zijn teleurgesteld geraakt, dat moeten we niet ontkennen. En hebben dus inderdaad afgehaakt. Maar als er heel veel mensen teleurgesteld raken, dan moet dat voor een plannen van het bestuur natuurlijk ook een last zien om daarmee om te gaan. Want in feite verdwijnen er dan schuipjes vanuit de kudde. Tuurlijk, je stelt voortdurend de vraag van wat doe ik fout? En ja, dat is een vraag die daar blijft met worstelen tot, ja, laat ik maar zeggen, tot het einde toe. En van de andere kant moet je ook zeggen, als je daar overheen kijkt, dan moet je ook zeggen, ja, het zit ook in de tijdgeest. Het ligt niet aan individuele geestelijke, al zien er uitzonderingen natuurlijk, maar als je het allemaal probeert met mensen rustig aan te pakken, dan moet je ook zeggen, ja, ik ben het niet schuld. Het is inderdaad een stuk tijdgeest. Ik geef ook mensen er niet de schuld van. Maar het is een stuk tijdgeest waar we allemaal met te maken hebben, zowel, laten we zeggen, de mensen als de geestelijke. Maar we moeten een goede bestuur aan voldoen. Nou, wat ik zelf geprobeerd heb, is toch om neven mensen te staan, ja. Dus ze zien natuurlijk, wat zal ik zeggen, kerkelijke richtlijnen. En goed, daar moeten we ook natuurlijk proberen aan te houden. En van de andere kant soepel zien door met mensen, ja, vorm en inhoud te geven aan de beleving van het geloof. Ook wat geloof dus gevierd wordt. Ja. Bestuur, je zit rond Poorsen heb je afscheid genomen, of net nog Poorsen. En Grubbevoors, dat is bestuur. Wie was het afscheid? Want je hebt bij 2 keer afscheid genomen, hè? In Grubbevoors en Broekse. Ja, natuurlijk, bedoel. Als je het bestuur ziet, dat staat en het leeft ook met een gemeenschap van mensen. En goed, dat was voor mij ook wennen dat ik bestuur word in Broekse. Dus ja, je neemt veel minder deel aan het, laten we zeggen, het maatschappelijke leven. Ja. Je ziet er als mensen ja, nodig hebben, laat ik maar zeggen, vragen dat er iets is. En je ziet natuurlijk voor wat er in de kerk zich afspeelt. En het afscheid, maar het afscheid, hoe was dat? Nou, dat was heel warm. Dat was heel warm. Ja. Dan kreeg je toch terug, waar we het net over hadden, dat gezegd een stukje worstelen met van, ja, wie doe ik het, wie pak ik het aan, pak ik het goed aan en proberen de mensen te luisteren. En daar ben ik wel in bevestigd dat ik dat toch wel, ja, ik zag niet zeggen geslaagd ben, maar dat het wel gewaardeerd wordt. Die warmte, dus zowel in Broekse als in Grubbevoors heb ik dat heel fijn mogen proeven, ja. Nou heb je dat afgesloten, nu zit je pastoor in rusten, om het zo maar eens te zeggen. Nog heel even terug naar het allereerste begin. Wanneer ontdekte je als manneke, want toen waren we nog Jantje Peters, neem ik aan. Dat was, ja. Dat je iets met het geluid heet, met de kerk. Dat kan toch niet van de een op de andere dag zien gewoon? Nee, dat ging niet van de een op de andere dag, dat weet ik zelf ook niet meer precies, maar goed, de tijdgeest was ook zo, dus laten we zeggen, het was toch de tijd dat we als kinderen iedere dag naar de kerk gingen, dus vooraan hadden de zogenaamde kinderbankjes. Dat waren alleen maar voor te knielen. Ja. En als je moest gaan zitten, dan stapte er overheen en ging er zitten. Die zaten iedere morgen gewoon vol en gingen met z'n allen naartoe.
de school hield er rekening met. Je kost na de mis kost nog weer eten, zowel op school als als ze kort erbij woonden, kost ze nog naar huis toe, want het nuchter zien was er. Dus de tijdgeest was zo. Ja, en op een gegeven moment rolde dat nog in en zeiden ik wil misdienaar weren. Dus niet dat dat apart is, tegenwoordig proberen ze natuurlijk wel misdienaars wat meer bij de kerk te betrekken dan de andere kinderen. Maar, en alles werd ook geen misdienaar. Maar van daaruit, ja, op een gegeven moment zeiden van, dat spreekt mij aan en gaat het dus te verveulen als het ware. Dat zijn toch dingen die langzaam maar zeker groeien. Wat we het net over hadden van de veranderingen in de kerk. Dat begint dan met zo'n klein seminarie. Ja. Tegen de tijd dat je eindexamen doet, dan ja, zien er al een heel aantal die een andere richting gaan kiezen. Dus ook dat zetten we te denken. En je kiest er toch voor om theologie te studeren. Dan krijg je zo'n theologie en dan denk je ook weer, ja, is het dat, is het dat? En langzaam maar zeker, wat ik net zag, al gaan die positieve dingen ook ontdekken. Zowel in het geloof zelf, als steun en houvast, als ze werken met mensen van daaruit. Ja. Maar, je ziet niet helemaal gestopt, hè? Nee, ik stop niet gans. Dat vind ik ook wel erg fijn. Wat ik net zag, het doen met mensen. En als je dus, ja, rustend werd, emeritus, dan werden links-rechts natuurlijk gevraagd. En dan stond het alles in die kerk. En daar zitten ze in die kerk. Gebouwen kende niet, en je kent zeker geen mensen. Dus dan moet het ritueel afdragen, opdragen, ritueel voltrekken. En ja, dat spreekt het mij veel minder aan. En wat dat betreft ben ik heel blij dat ik ja, eigenlijk heel spontaan, langzaam maar zeker, doordat de rector zeker wordt, bij de zusters de vorst ben kunnen beginnen. En dat heb ik er dus ook alweer een jaar of 6, 7 bij gedaan. En dat bleef je doen? En dat bleef ik dus doen, ja. Dus je bleef eigenlijk toch wel geestelijke van La Providence? Ik bleef de geestelijke van de Providence. Dat betekent dat, toevallig deze week hemelvaart gehad. Iedere week moet ik toch weer een preek maken voor die zusters. Het ruitje wordt met Vorst nog niet helemaal doorgeknipt? Dat ruitje wordt niet doorgeknipt, nee, dat klopt. Pastoor, nou woont je in Zevenum. Waarom Zevenum? Eigenlijk, omdat ik, wat ik zou zeggen, ik wilde ze in een kwartier, 20 minuten tijd, wilde ik in Vorst kunnen zien. Ja. Dus ik heb eigenlijk vooral Horst en Zevenum gekeken. Ja, en dan loopt het tegen een buurding aan die al bevelt. Nou, zit je binnen nog van alles aan het ophangen en boren en tummeren en aan het doen. Want je hebt nog een dienstmaagd meer. Je moet het dan allemaal zelf doen, hè? Ja, goed, dat is al een paar jaar dat ik het al, ja, niet allemaal zelf doe, maar mijn huisgenoten, dus die mis ik al een paar jaar. Hoewel ik in Vorst dus wat dat betreft ook hele goede hulp heb gehad van Mariet. Dus nou een beetje zelf boren, zelf tummeren, zelf schilderijtjes ophangen. Ja, dat moet ik allemaal dus. En dat gaat ook goed af? Dat gaat me goed af, ja. Dus wat dat betreft heb ik wel twee rechterhand, zeggen ze dan. Het is natuurlijk wel zo dat Jozef was ook een timmerman. Ja. Steekt hij niet recht, pastoor? Ja, hij is een beetje scheef gelopen, maar goed. Ja. Misschien is er wel even blij dat het zo kon zien. Ja, eigenlijk is het mooi. Ja, dat is maar aan de achterkant was hij goed wie begoos. Ja, en als je dan helemaal bijna klaar ziet, dan komt erachter dat het een beetje... Wat zit er eigenlijk onder de stolp op? Ja, dat is, ik ken het verhaal niet gans, maar het komt uit de familie van mijn moeder. Dus via mijn godvader, van mijn moders kant aan vader, is er naar de Mierter terechtgekomen en of het ook iemand van de Mierter gemaakt heeft, weet ik niet. Ja, en sinds mijn moeder dood is, ja, heb ik het eigenlijk gekregen. Wel dierbaar, want het tijd onder een glazen. Ja, want het is ook wel mijn broers en zo, mijn zus heel, met verhozen heel voorzichtig met geweest. Er zitten achter een barzee, maar ja, zo'n stolp is tegenwoordig niet meer te krijgen. Ja. Dus wat dat betreft is het ook nog eens een heel uniek stuk. Afgezien dus van dat het uit de familie komt. En dat doet je nou allemaal zelf? Dat doe ik nu zelf, ja. Zelf ophangen? Ik had het op de kast willen zetten, maar ja, dat is nou het verschil met Vorst. Dan stond het op een hoge kast en hier moet ik het op een zootje maken. Ja. En dan heb ik me dit gefantaseerd. Maar dat doe ik ook echt allemaal zelf, hè? Dat ophangen en dat schroeven? Ja, zelfs dat pleintje heb ik in de winkel, op een gegeven moment zo een stuk houden, dan heb ik me dat zo gedaan, het ledje er ook neer gemaakt en dat schroeven, ja. En dan probeer ik het recht te hangen, ja. Ook ja. En je zit nog bijna gezetteld en daarom, ik ben nog rustig met deze dingen nog weer bezig, hè? Dus ik moet nog links en rechts, kijk, deze kast is goed ingericht, maar
Er zijn ook dingen die hebben ja, mijn broer en mijn zus hebben dat ingericht en mijn schoonzuster. En daar moet ik weer eens kijken waar alles precies leed. Dit is een rok en een grote hamer. Dat is een hamer, dit is alleen maar voor een plugje in te slaan. Ja. Heb je ook wel eens mee op de... Nee, daar ben ik handig genoeg voor dat het toch wel lukt. Dus zonder de doen te raken. Dus het is niet zo dat je af en toe maar door zo'n leven brood. Nee, dat valt zat met, dat valt zat met. Als je het maar rustig aan doet en verstandig bekijkt, dan kun je dat goed. Ja. Mooi. Ja, maar goed, nogmaals, ik heb een goede hulp bij, dus. Okay. En dan laat ik me adviseren en dan lukt dat allemaal wel. Bestuur Peters, mag ik ook hartelijk danken voor dit gesprek. Zeg, ja, fijn. En heel veel fijne jaren toewensen hier in het Zevenumse. Daar voel ik me nog vitaal genoeg voor, dus dan zeg ik ook, ben ik ook mede, daar ben ik goed gescheiden. En ik zeg, nou kan ik nog iets oppakken en ook iets, ja, gewoon rustig aan kunnen doen. Dankjewel. Dankjewel.